Hoe laat waren jullie vanmorgen? Wij waren hier om hoe laat? 10. Ja, zoiets. Of 10? Ja. Alleen dit weekend?
in principe is het zo. Uit het oog. Ja, dat idee had ik ook nog een beetje. Het gaat zoiets van, je bent niet meer degene waar je mee pad in staat. Dat is wel waar. Maar als je natuurlijk naar een andere kant van de wereld. De SUV zit nu bij Canarische eilanden.
Je moet er wel goede proberen. Ja. Plastic te snel. Hij is boven mijn baan.
sokken, hè?